Ik zal onze vijfde hoofdstuk met u doornemen, aan u presenteren. En het gaat over de kracht van broeder- en zusterliefde. Deze les zal de interne oorzaken van rivaliteit tussen broers en zussen en de conflict tussen naties bespreken. En zal de negatieve en destructieve aard van zelfmedelijden benadrukken en hoe we dit kunnen overwinnen. 2. Het belang tonen van zelfreflectie en het nemen van verantwoordelijkheid als de basis voor vijanden om zich met elkaar te verzoenen. En 3. Het zal ons een bijlage laten zien dat alle religies ons leren onze vijanden lief te hebben. Deze presentatie gaat over de kracht van broeder- en zusterliefde en is de tweede les van de 3 hoofdstukken over broeder- en zusterliefde. Vader Moon zegt dat de liefde tussen broers en zussen horizontaal moet groeien, om alle nationaliteiten, rassen en religies te omarmen. Lees met me mee. Degenen die van hun ouders en zussen, hun broers en zussen houden, zullen de reikwijdte van hun activiteiten uitbreiden. Het is een oud gezegde dat de horizon van een persoon groter wordt als hij of zij talloze broers of zussen heeft. Op deze manier kan broeder- en zusterliefde zich uitbreiden naar de wereld. De ouder-kindrelatie is verticaal van aard. Het is oorspronkelijk van aard. Als aanvulling op dit is broer- en zusliefde horizontaal en vormen ze samen een gezin. Bij broers en zussen is het natuurlijk dat oudere broers en zussen een voorbeeld zijn voor de jongere broers en zussen en dat de jongeren van de ouderen leren, doordat de ouderen hen onderwijzen. De relaties tussen broers en zussen breiden zich uit naar de samenleving, naar de naties en naar de wereld. Net zoals een ouder kind zijn of haar kennis moet delen met zijn of haar jongere broers en zussen, moeten naties die grotere voordelen hebben behaald met hun technologische doorbraken en materiële middelen delen met andere naties. De broer-zusrelatie is bijzonder. Het is buitengewoon. Vrienden mogen komen en gaan, maar broers en zussen blijven voor altijd. Ze zijn gerelateerd door dezelfde ouders te hebben. Het is een speciale band van liefde die sterker zou moeten worden naarmate broers en zussen ouder worden. Broeder-zusterliefde is het model voor onderlinge afhankelijkheid tussen naties. Als soevereine naties elkaar behandelen als broers en zussen, als onderdeel van dezelfde wereldwijde familie, dan zullen wederzijds respect en gedeelde welvaart gewaarborgd worden. Maar helaas is de relatie tussen broers en zussen in gezinnen en tussen naties vaak gespannen, gevuld met jaloezie en wrok. Dit kan leiden tot strijd en zelfs tot moord, zoals we hebben gezien in de eerste menselijke gezin, waar Kain, de oudste, zijn jongere broer Abel heeft gedood. Het vechten tussen broers en zussen wordt rivaliteit genoemd. Wanneer het gaat om gevechten tussen naties, praten we over een oorlog. Beide zijn geworteld in het falen om elkaar lief te hebben en om geliefd te voelen. Onterecht geven we anderen de schuld dat ze ons ongelukkig maken en denken dat als ze weg zijn, ons probleem is opgelost. Tijdens het opgroeien
kunnen we met onze broers en zussen vechten. En er is heel weinig voor nodig om iemand boos te maken. Hier hebben we 2 punten. 1. We negeren hun sterke punten, al zien we het, en we willen het niet erkennen. 2. We highlighten hun zwakte en meestal doen we dat op een beschuldigende en veroordelende manier. Wat is het resultaat dan? Onmiddellijke woede. Als dit niet wordt aangepakt, kan dit makkelijk overgaan tot ruzie. Dan moeten ouders of leraren ingrijpen om het probleem op te lossen. Dit hebben we misschien wel eens in onze familie ook meegemaakt. Maar waar begint het? Het begint meestal wanneer we een emotionele muur om ons heen bouwen. Deze negatieve emotie blokkeert ons om geliefd te voelen of gewaardeerd te voelen. Het kan makkelijk overslaan tot zelfmedelijden. We isoleren onszelf van de wereld, van iedereen om ons heen en communiceren niet meer. Kijkend naar naties, rassen of religies, vanuit het perspectief van de relatie tussen broers en zussen, dan is het gemakkelijk om te zien hoe conflict ontstaat. De dynamiek van rivaliteit tussen broers en zussen wordt op internationaal gebied gespeeld. Naties kunnen makkelijk andere naties boos maken en vaak zijn het hun buren, door simpelweg de sterktepunten te negeren en op een beschuldigende manier de zwakheden aan te wijzen. Het resultaat blijft hetzelfde: uitsplitsing van communicatie en conflict. Hoe kunnen we dit probleem dan oplossen? Antwoord: door de manier waarop we iemand boos maken om te keren. 1. In plaats van hun goede punten te negeren, moeten ware broers en zussen gemakkelijk en vaak de goede punten van hun broers en zussen erkennen. En 2. Hen helpen in gebieden van zwakte of behoefte. Broers en zussen zullen zich geliefd en gewaardeerd voelen. Geluk en tevredenheid komen van deze positieve emoties wanneer communicatielijnen worden geopend. Op deze basis kunnen problemen worden besproken en behandeld in een sfeer van respect, vertrouwen en samenwerking. Vrede begint bij mij. 1. Ten eerste, tel uw zegeningen. Het overwinnen van zelfmedelijden kan worden bereikt door te beseffen wat voor zegeningen we al hebben. Zoek een rustige tijd om na te denken, te bidden of te mediteren. Maak vervolgens een lijst met de geschenken en voordelen die u heeft. Geleidelijk zal het gevoel van dankbaarheid tevoorschijn komen. En ten tweede, help de minder bedeelden. Hier is een voorbeeld. Til Bahadur Karti had alle reden om medelijden te hebben met zichzelf. Zijn voeten waren vanaf de geboorte misvormd. Hij werd belachelijk gemaakt door oudsten, gemeden, dus geschuwd en vernederd, door leeftijdsgenoten en hij zat zonder vrienden. Hij en zijn familie werden werden verbannen. Vooral zijn moeder werd vervolgd en beschaamd door familieleden en buren. Mensen zouden achter hun rug vragen: is er een boze geest in die familie? Later verliet zelfs zijn moeder hem. Openbaar onderwijs was onmogelijk. Zijn tenen waren onder verwrongen of kromgetrokken hoeken gegroeid. En zijn voeten leken meer op een gedraaide bloemkool dan op een voet.
Hij liep aan de zijkant van zijn enkels. Kati, toen 40 jaar, had nog nooit een paar schoenen gedragen. In plaats daarvan droeg hij teenslippers op zijn voeten met slechts 1 riem. Uiteindelijk vertelde hij in een kleine bijeenkomst op de VN Internationale Dag van het Gezin in Kathmandu, Nepal in 2013. Ik probeerde tot 5 keer toe zelfmoord te plegen. Maar op een of andere manier ging hij verder. Om te leven smeekte hij op een hindoeïstische tempel in de hoofdstad. Kati waagde het leven en spaarde elke dag een paar munten die hij ondergronds begroef. Dit ging 27 jaar lang door. Toen veranderde de situatie toen hij aan anderen begon te denken. Ik was wees, zei hij in een interview, en dus wilde ik niet dat andere onschuldige kinderen zouden lijden zoals ik had gedaan. In wezen overwon hij zelf medelijden door meer medelijden te hebben met anderen dan met zichzelf. In 2008 veranderden de dingen. Hij ontdekte zijn spaargeld van ongeveer 500.000 roepies, dat ongeveer $6.000 was, en investeerde alles om een weeshuis te beginnen en kinderen te accommoderen wiens ouders waren gedood in de 10-jarige burgeroorlog in Nepal, waaronder naar schatting 15.000 mensen omkwamen. Hij richtte het Joint Disabled Unity Awas Center op. Een schoenloze bedelaar, geboren met een handicap, ontdekte een van de grootste lessen van het leven. Je verliest niets door aan anderen te geven. Integendeel krijg je. Leven voor anderen geeft de gever de mogelijkheid om dingen te ontvangen zoals grote vreugde, diepe voldoening of tevredenheid en innerlijke vrede. Nu is Kati zo druk bezig met de zorg van zijn kinderen, dus de kinderen in zijn weeshuis, dat hij geen tijd meer heeft om zich te beklagen. Deze techniek van leven in het belang van anderen is niet alleen van toepassing op relaties voor individuen, maar heeft betrekking op elk aspect van ons leven. Het is een van de belangrijke lessen van het leven. Hier hebben we een ander verhaal. Nelson Mandela diende 27 jaar in de gevangenis in Zuid-Afrika vanwege zijn anti-apartheidsprotesten. Hij haatte het om onderdrukt te worden door blanke mensen, die hij ook verachtte. Hoewel hij verbitterd en boos was, overwon hij uiteindelijk zijn wrok jegens blanke mensen. Later in het leven heeft Mandela ons allemaal geadviseerd dat als je vrede wilt sluiten met je vijand, moet je met je vijand werken. Dan wordt hij je partner. Als we rivaliteit tussen broers en zussen niet oplossen, worden deze doorgegeven aan toekomstige generaties. En in de meeste gevallen wordt het groter en moeilijker om op te lossen. Wat denk je dat er gebeurd zou zijn als Nelson Mandela uit de gevangenis was gekomen, bitter en vol wrok? Antwoord is: Zuid-Afrika zou waarschijnlijk een verwoestende burgeroorlog hebben gehad. Nadat hij echter uit de gevangenis was bevrijd, maakte hij zijn vijand tot zijn vriend en werd hij de eerste zwarte president van zijn land. In 1993, samen met president F.W. de Klerk, kregen zij
de Nobelprijs voor de vrede. Het begon met het overwinnen van haat in zijn hart. Vrede begint bij mij. Leven in het belang van anderen is zelfs van toepassing op het geopolitieke rijk tussen naties. Een levendig voorbeeld is het verschil in de behandeling van de verslagen naties na het einde van de Eerste en de Tweede Wereldoorlog. De zegevierende naties in de Eerste Wereldoorlog, de geallieerde machten van de VS, Engeland, Frankrijk en Italië, eisten dat de verslagen naties de asmogendheden van Duitsland, Oostenrijk, Hongarije en Turkije enorme oorlogsvergoedingen betalen. Behalve dat ze militair verslagen werden de asmogendheden vernederd en verder in armoede gedreven. Dit wekte wrok bij de Duitse bevolking die Adolf Hitler uitbuitte, uiteindelijk leidend tot de Tweede Wereldoorlog. Een les die we hieruit hebben geleerd is het volgende. Vechten lost het conflict niet op, vooral als het gaat om emotionele wrok. 1. Het verslaan van een vijand lost de grieven niet op en beëindigt geen haat of wrok. 2. Degenen die zijn verslagen worden verleid om wraak te nemen. Maar is geweld ooit nodig? Het kan nodig zijn voor zelfverdediging en om de zwakken te verdedigen. Maar het moet alleen worden gebruikt in de context van het vinden van een vreedzame oplossing van conflicten. Aan het einde van de Tweede Wereldoorlog hielpen de zegevierende landen bij de wederopbouw van West-Europa en Japan en investeerden meer dan 135,4 miljard US-dollar in de waarde van de dollar vanaf september 2017 alleen in Europa. Tot op de dag van vandaag zijn deze landen, die ooit vijanden waren van de VS, welvarend en staan ze op de eerste plaats als bondgenoten van Amerika. In het bovenstaande geval waren deze 3 stappen te zien. Stap 1. Wat had ik beter kunnen doen? De VS besefte de fout die de geallieerde machten aan het einde van de Eerste Wereldoorlog hadden gemaakt. Stap 2. Bepaal ook de verantwoordelijkheid voor de emotionele woede. De zegevierende naties gebruikten het hart van een ouder om Europa en Japan aan het einde van de Tweede Wereldoorlog te helpen herbouwen. Stap 3. Stel vast om te vergeven, lief te hebben en te verenigen. Vijandelijke naties werden verzoend en werden de naaste bondgenoten. Hier hebben we een ander voorbeeld. In 1990 ontmoetten vader en moeder Moon, die sterk zijn tegen het communisme, zijn excellentie Mikhail Gorbachev, president van de Sovjet-Unie, en opende deuren naar diplomatieke betrekkingen tussen Moskou en Seoul. Vader Moon zat bijna 3 jaar gevangen in een Noord-Koreaans concentratiekamp. In 1991 ontmoette hij samen met zijn echtgenote Dr. Hak-Jahan Moon president Kim Il-sung en ontwikkelden een levenslange vriendschap. Zo ben ik aan het eind gekomen van de presentatie. Maar natuurlijk hebben we enkele activiteiten. Vrede begint bij mij. Er is moed en kracht voor nodig om met iemand te praten die je niet leuk vindt
of zelfs maar een hekel aan hebt. Wat zijn de innerlijke uitdagingen waar je voor staat? Volgende activiteit. De ouder-kindliefde is verticaal. Broederliefde is horizontaal van aard. Waarom kan broederliefde je horizon verruimen? En hoe kan deze zich uitbreiden naar de wereld? Last but not least hebben we dat alle religies ons roepen of oproepen om het hart van een ouder te belichamen. Dat is om te vergeven, om lief te hebben en om te verenigen. Het Hindoeïsme zegt, een nobele ziel zal altijd mededogen betonen, zelfs tegenover degenen die graag anderen verwonden. Het Boeddhisme zegt, verover de woede door liefde. Verover het kwade door het goede. Verover de gierig door te geven. En verover de leugenaar door de waarheid. Confucianisme. Ik behandel degenen die goed zijn met de goedheid. Maar ik behandel ook degenen die niet goed zijn in goedheid. Zo wordt de goedheid bereikt. Een passage uit de Bijbel zegt het volgende. Heb je vijanden lief en bid voor degenen die je vervolgen. En als laatst hebben we het islam. Het kan zijn dat God liefde tussen u en degenen die u als vijanden bezit, ordent. Ik dank u voor uw aandacht.